Familiebedrijf WMR in Rinsemegeest had een nij bedrijfsplan en besteedt ook nog eens 20 hier. Dat vreegt om een grut feest. Zijn van ja, om dat even feestelijk te iepen of we graag iepen stellen voor onze regio, al onze werknemers, familieleden, de dorpsgenoten, om even zien te laten wat we doen, waar wij bij betrokken zijn. En eigenlijk ook wel een beetje ter ere van ons 20 jaar jubileum. We bestonden hier 20 jaar, dus we zijn van we maken er even een mooie totaaldag van. Verhuisje naar een centraler plak lieke een logische optie. Maar uiteindelijk koe WMR het dorp net efter litten. Soms zei je moet wat centraler zetten gaan. Maar us hele mooie groep van mensen, 65 mensen, 15 dienst en een man of 30 flexibele skill. Die wennen hier al in deze regio Noord-Friesland. En wij zijn van ja, we moeten dus bedrijf net verhuizen. Ek omwille van al die vakmensen die in deze regio zo verknocht zijn om Rinsemegeest. Dus wij gaan investeren in ons terrein hier in Rinsemegeest. We zijn enorm grutsk dat we zien laten kennen wat we doen. We zien laten kennen hoe mooi kantoorgebouwen we realiseren kunnen. Hebben met al die partners van ons, al die bedrijven die er ons daarbij helpen om dat te realiseren. En nou ja, als toetje, nou deze iependag met al die honderden mensen is een plaatje, is een cadeautje. Dus tegen grutsk.